Goedenavond, zondag 11 september. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. In Renesse is zaterdagavond uitgaanspubliek preventief gefouilleerd op wapens. Dat kon omdat het gebied was aangewezen als veiligheidsrisicogebied. De burgemeester besloot dat omdat er aanwijzingen waren dat twee groepen de confrontatie met elkaar zouden willen aangaan. Uiteindelijk is er niets gebeurd. De politie geeft aan dat ze aandrongen op het preventief fouilleren omdat voorkomen in dit geval beter is dan genezen. De Sint-Jacobsgang gisteren in Middelburg. En dit is de straat vandaag. Het water is weg, maar buurtbewoners zijn nog altijd bezig met opruimen na de hevige regen van gisteren. Het stond ongeveer tot hier, dus laat zeggen, hier zie je de vervuiling nog op de muur zitten, zo ongeveer 26 centimeter. Dat stond dus ook binnen? Ja, als je hier binnen kijkt, dan goed, de vloeren, de planken zijn nu al aan het drogen. Maar ik vond hier planten, blubber, veren, ik weet niet wat ik allemaal in de prullenbak heb gegooid. Bernard en Corine waren niet thuis. Het koppel was aan het genieten van een vakantie. En de jongste die belde van, goh, hebben jullie idee waarom het douchewater niet wegloopt? En toen hoorde hij nog wat rare geluiden van beneden komen. Dus die ging op zijn blote voetjes naar beneden en die stond tot zijn enkels in het water. Dus tas gepakt en naar huis gekomen. Nog nooit viel er zoveel regen in Middelburg. Met 71 mm werd het neerslagrecord ruim verbroken. Straten werden rivieren en huizen stroomden vol met water. Zoals het toilet van de Stadsbrouwerij in Middelburg. De regenpijpen konden de hoeveelheid niet aan en daardoor stroomde alles naar binnen. De brouwerij is daardoor tot nader orde dicht. Het is zeker niet de eerste keer dat dit gebeurt. Ook in 2015 werden Bernard en Corine getroffen door water in een woning. En toen we met de buurt hebben we maatregelen overlegd met de gemeente. En dat heeft een heleboel jaar geduurd. In 2020 hebben ze toen hier een heleboel opengegooid. En toen zou het opgelost moeten zijn. Maar eerlijk gezegd is het nu erger dan voorheen. Dus we hebben denk ik met een nieuw probleem te maken. Het is nog onbekend hoeveel schade er in totaal is in Zeeland door de extreme neerslag van gisteren. Hey boefje, is ook weer 5. 4 mm. Nee, hij is niet opnieuw op zoek naar een vrouw, maar naar kandidaten. Boer Bastiaan, oud-deelnemer van het televisieprogramma Boer zoekt vrouw, gaat de kar trekken voor de Boer-Burgerbeweging in aanloop naar de waterschapsverkiezingen van volgend jaar. Nu ik de BBB dus een tijdje gevolgd heb en zie wat Caroline van der Plas doet, is er geen enkele twijfel mogelijk dat het de BBB moet zijn. En dus wil Bastiaan van 't Westeinde voor die partij het waterschap in. Hij studeerde aan de TU in Delft, deed onderzoek naar de werking van water in zandgrond en wil die kennis gebruiken voor de zoetwaterproblematiek. Dat er verstandiger en omgegaan kan worden met grondwater. Dat er misschien nu plekken zijn waar nog niet beregend of onttrokken mag worden. Maar waar er wellicht wel gewoon kansen zijn om toch water te onttrekken. Dus ik zie daar gezien mijn achtergrond echt wel mogelijkheden om ervoor te zorgen dat boeren over zoet water kunnen beschikken. Ondertussen worden er nog kandidaten gezocht. De waterschapsverkiezingen zijn volgend jaar op 15 maart, tegelijk met de Provinciale Statenverkiezingen. 12 jonge bewoners van het asielzoekerscentrum in Middelburg kunnen zich helemaal uitleven met allerlei activiteiten van Stichting De Vrolijkheid. Vaak hebben de kinderen traumatische ervaringen achter de rug die ze moeilijk kunnen delen met anderen. Dans, theater, muziek en beeldende kunst kunnen ervoor zorgen dat ze zich leren uiten, contact maken met andere kinderen en meer zelfvertrouwen krijgen. Kunst kan helpen om jezelf je verhaal te vertellen, jezelf te ontwikkelen, je veerkracht te vergroten en daarmee ook groeien natuurlijk ook. Vandaag schilderen ze zelf hun klossen. Om te kloslopen, een typisch Nederlands kinderspelletje. Het is gewoon wel leuk om ze te leren over Nederland en voor ons om te leren over de culturen die zij meebrengen natuurlijk. En die houten klossen komt eigenlijk uit een project dat we een aantal weken aan verschillende spellen hebben gewerkt. Dus Nederlandse spellen, spellen uit Afghanistan, Syrië, Eritrea. Dus ze maken hun eigen speelgoed. En dat is toevallig Nederlands. De korfballers van Top uit Arnhemuiden zijn het nieuwe veldseizoen in de ereklasse, dat is het hoogste niveau, begonnen met een nederlaag. KCC uit Capelle aan de IJssel is in Arnhemuiden met 12-16 te sterk.
Top staat bij rust nog met 8-7 voor, maar in de tweede helft kantelt de score in het nadeel van de Walcherse ploeg. Hier scoort Roel Visser voor KCC de 10-12. Top benut de kansen niet. Illustratief zijn de strafworpen die gemist worden door Jurgen Jansen en daarna ook nog door Emily Bouwens. En dan wordt het moeilijk om de wedstrijd te winnen. KCC trekt de wedstrijd naar zich toe, wint met 12-16. Dit is het laatste doelpunt, gemaakt door Randy Oosting. En er is vandaag natuurlijk ook weer een nieuwe Omroep Zeeland Sport. Stefan, wat zit er in jouw uitzending? Straks in Omroep Zeeland Sport aandacht voor voetbal in de derde divisie. Je ziet beelden van de wedstrijd tussen Hoek en Excelsior 31. En aandacht voor 2 wedstrijden in de vierde divisie. FC Schravenzande tegen Kloetingen en Goes op eigen veld tegen koploper Nieuwenhoorn. En er is aandacht voor de start van de veldkorfbalcompetitie. Hoogste niveau van Nederland met Top tegen KCC. Tot straks. De lucht was geklaard na de buien van gisteren en de grond heeft het water opgenomen. En het was een vrij zonnige, maar door die regen ook een beetje vochtige dag met stapelwolken en temperaturen vanmiddag tussen 21 en 23 graden. En de wind was heel zwak en veranderlijk van richting als het al even waaide. En die hogere luchtvochtigheid kan later in de avond al voor mistbanken zorgen, maar in de loop van de nacht komt er een beetje wind, dus in de vroegte is er wellicht wat nevel of laaghangende bewolking. Minimumtemperatuur vannacht van 11 tot 14 graden. En morgen wordt opnieuw een vrij zonnige dag met wat sluierbewolking en er komen een paar stapelwolken tot ontwikkeling. De temperatuur is vrij hoog met maxima van 23 tot 26 graden en windkracht 2 tot 4 uit zuid tot zuidoost. Dinsdag komt er uit het zuiden meer bewolking en daar kan ook wat regen uitvallen en er is maar weinig zon met een graad of 23. Vanaf woensdag wordt het koeler en waait de wind meestal uit noord of noordwest. Dat geeft opklaringen en soms een bui van zee. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.